Nou, goeie. Goedemorgen. Wij binnen van Heer. Ja, van hier zijn je er. Ja, en wij zijn benieuwd wat er bij jou aan de morgen hing. Oh, een horen. Ja. Oh, Want je hebt een prachtig huisje. ja, dat moet mooi hoesken. Nou, dan mag je maar krijgen mij hier verder Oh ja? komen. Nou, wat aardig. Ja, denk maar ik een vertrekje, dat denk ik. Zo voor de bank zijn ze ook maar eerst denk ik. Wat zijn je ook? Meer boven de bank bedoel ik. Ja, boven de bank, ja, dat ben ik. Ja. Nou, goeiemorgen. Nou, super. Mijn broers zijn bij mij. Oh, wat gezellig. Ja. Ja. Zo dat, ja. Ik heb nogal wat aan de morgen hing, hè? Ja. Ja, dat gaat nog zo van vroeger, hè? Dat zijn ze volgens mij, maar die vroeger, dan hoort het gouden staan. Ja. Ja. Zo, die klok, daar hing ik wel aardig aan. Die had dus hij de mem toen nog, maar hij had beiden nog uitgezocht. En werd hier om 2 uur? Ja, we gingen gewoon zo even hoe gewoon zo wel, even hoe de familie wil leven, hè? Zo gewoon even zo. Ja. Allerhande dingen, hè? Ja. De dagelijkse... De dagelijkse dingen wat. Ja. Maar en elke dag kom je hier even te zien? Nee, Nee, ik zie toch een niet. keer. Toch niet. Ik zie een keer. Oh, dat is ik wel genoeg. Ja. Ja, wel, hè. Ja, ja, ik weiger, hè? Ook als zijn eigen gezin. Ja. Ik denk, gaat wel 50 hier. Ja. Ja. Als jij even een keer in de week komt. En je komt hier uit het dorp? Ik ben zelf nog in Dresden. Dus je komt hier even met het autootje heen, hè? Hé, met het autootje, hè. Ja. Zolang het het nog kent. Hè? Maar weet ouder, ik ben 75 dat. Oh ja. Ja. Oh, ik bewees. En jouw rieden ik nog wel praten? Ja, nou, prutser net. Ik ben net zo'n autorieder. Nee? Nee, net zo volle. Je hebt meestal in de sneeuwsteven, Ja. dat blakt jong. Oh ja. Heb je de broek zit Ik lekker ben spits. met eraan fietsen. Ja, oh ja, oké. Dat vind ik heel mooi. En dan met het hondje, met eraan met het hondje kun je hier. En jou ging hier al? Ja, ik ben hier geboren. Oh ja. Ja, je de enigste van de huishouding die geboren is. Ja, je mij niet op de wennen. Wie ben je maar? Hier zei het met mijn 14 ben. Nee. Ja. Zo. Ja. En ik ben alleen in Hoepelen. Ja. Ik ben alleen in mijn broer staan. Oké. En toen ben ik alleen in Hoepelen. We ben nog rijden. Ja. Je bent nog draaien? Ja. Oh, zo. Ja. De laatste tijd in hut gaan. Bij Prutter, de laatste periode bij Prutter buurtwijrekken. Die hadden mooie herinneringen. Hè? Ja. En ik ben gek met het hondje. Ja. Daar had ik een Prutter vertier aan.